sim, essa aqui está um dia hopi especial, seguro, hè? Dus bombini na nos celebração, entregamento de decreto governamental. Ongeveer 35 personen krijgen een landsbesluit en ongeveer 15 die een jubileum, weet je. 25 jaar, 30 jaar, 35 jaar, hopi great. Hopi contento com os colegas na aqui. En minha mira, hopi muito na Chiquito, futuro polícia na. Die familie, die collega na aqui presente. Dus ja, então hopi, pero o dia também tá hopi importante para nós estar breng de basis op orde. Hè. Nossa organisação está em cambio, hè. Een opgave structuraal en tarea culturaal. Hè. Dus wij moeten de basis op orde brengen. Dus landsbesluiten uitreiken, rechtspositie die mensen daar geregeld. Pas op de zaak dat motiveer ons collega dan, erken ons collega dan pas su trabalho. En dat is zaak dat heel important para mim, omdat ik de mens altijd centraal wil stellen in onze organisatie. Zaak dat kost. Niet allemaal, ons 10 studenten dan aki. En pero também ons 10 andere collega's dan. En sommigen hebben inderdaad, als mensen erkennen, veel te lang moeten wachten op een landsbesluit. En dit is niet alles. Er zijn nog genoeg andere collega's in het korps die ook wachten en waarvoor wij ook dit moeten regelen. Dat is hoop je bedankt. Ik denk u dat als je goed je collega's verzorgen, ze gaan ook voor jou verzorgen? Ja, zie, pero het maakt me niet uit. Pero mi tarea ta, pa korpschef, como korpschef, mi tarea ta pa zorg para mijn collega lang. En ik verwacht niks terug. Ik zit op deze functie. Mi tengo tarea primero voor mijn collega's, de basis, bienestar de mijn collega lang. Y también de nos samenleving, hè, nos sociedad. Dat is mi tarea también, dus te zorgen dat er veiligheid en leefbaarheid in ons comunidad tabon. Zou ik daarmee doorstellen? Eigenlijk hoop je simpel. En ik verwacht niks terug, anders moest ik niet hier zitten. Doen? Als het aan mij ligt, dan zou ik die mensen aan orde. Het moet gewoon goed lopen. Pero lang is het positief, hè? Dus we gaan nu vooruit naar de Baidiland hier, naar de regel Esaki, boom. We hebben wel iets in te halen, hè? Dus pero de weg is dat Kosna de Esaki mensen aan orde. Dus daar ga ik mijn best voor doen. Ja, en Masha Pabien en speciaal Masha danki para vosso trabalho, para nos cuerpo e de nos comunidad. Daarvoor deze collega's zetten zich elke dag in voor uw veiligheid, voor mijn veiligheid, die van Bosse Familia. En daarvoor moeten we de dingen gewoon goed rekenen. Dus ik ben vooral dankbaar, met Hopi dankbaar voor zijn trabalho, die zijn inzet. En ik zou zeggen, laten we ons bij die land die positief op.